Nou, werken ze dat ook zo? Nee. Ik denk van, nou, dit is verdoms. Zijn de microfoons zitten al aan het tanken? Is dit wat? Ja. Dat vind ik zo dom. Ik denk van, ik ken mezelf live in, maar zo onnodig ben ik ook wel net. Ja. Hè? Ik denk dat wat er allemaal is. Jeetje, wat een goeie ben je. Ja, uitstekend. Winnen. Ja, dat is wel. Ja, dat is wel live hoor. Ik doe gewoon. Je bent al live. Ben je live? Ben je live? Ja, live. Ja, live lopen we heel. Ja, dat is stom. Dus dat had ik even veroordeeld worden. Natuurreis in Friesland had ik maken. Klopt dat nou net? Ja, klopt. Ja? Nog live toch? Ja. Je is nog net balanceerd, et cetera al. Oh. Dus er is nog niks, eens net ongeveer. Mag er niks. Wat even niks doen hoor. Ik ga maar uitklappen, want iets doofde net. Dus ik ga hem helemaal uitklappen en ik ga nog gewoon een ding maken. Dus die pakt er dan vol. Dus iets met Google. Check het is. Die ijsmeester heeft van nee. Check het maar eens check weer. Ik heb even een commentaar aan, maar toch. Maar ja, het is wat lastig al, ja? Ja. Want ik ga dus. Zullen we dit even beter horen willen? Dat ze nog voor de eerste heen, of niet? Wat is het? Dat ze nog voor de eerste heen. Ja, inderdaad. Ja. We zullen even live. We zullen meestal even live even een interview, denk ik dadelijk. Oh. Ik zei, je bent zeker de eerstmeester aan mijn stekpeel. Nee, ze nemen alle rad zo mooi heren. Al stiert bij een hek en ze met de broeken. Dus, oh ja, en dat is nog een reden, zo gewoon. Ja, nou die laat niet. Nou ja, dan nemen we die rad zo maar mooi, want het valt me normaal hè, wat een leiden bloot. Je moet het al wat scheen houden dat je binnen. Ja, inderdaad. Maar waar ben je ook van dan? Van het Friese Geer. Ja, dat dacht ik al, ja, Friese Geer zelfs, hè. En ik zal mijn collega al kleren, dat we een live gear ken ik nog. Oh, bliksem. Ja. Waar komt het op dan? Op mijn YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oh, waar gedaan. Ja. Nou, ik denk, je bent de ijsmeester, je geeft me een stekpeel bij de om te checken. Wat is mijn ijsmeester? Oh, is er ook een ijsmeester dan? Ja, dat is de ijsmeester, hè. Dat is de Picobello bij feest, zeggen ze. Dat moet zo. Die ken ik wel even nog, hoor. Wat dan? Wat was het net, toch? Ah, nou, de Friese vloggers. Wij gaan, hoe heet die vrouw? De vloggende moekers. Die wie hier al? Ja, die wie in Boetendieks, maar dus je film hier een beetje. Maar hem wat leuke opnames maken of net? Hem die man wel opzetten, maar die dat doen ze normaal, maar die zorgplank al jaren. Maar dat ik op die is. Als je weer beginnen krijgt, dan moet ik omdraaien. Want zo, nu hebben we een verkeerde achtergrond. Nu hebben we geen reden in zijn achtergrond. Als je maar omdraaien, zo doen we zo. Zo, nou, dat is ook al meestal. Ja, eigenlijk ben je hem dus altijd laat. Hoezo? Nou, je moet je bedden van de morgen met hier heen gaan. Dan ging er meer mees geweest. Maar ja, maar je wint, van de morgen win ik twee die kon knap rijden. Die heeft ook nog jongen, hè? Ja, die heeft jongen, maar die wint op die plaats in Oost. Ja, dat vind ik zelf. Dat weet ik zelf. Ja, dat is eigenlijk een van de beste. Ja, maar als je nog naar toer is, kan je nooit te let wezen. Nou, het is vaak te betierd. Ja, de meesten die juist er morgen stonden niet nooit even ja, wat doen ze hier? Ja, het is eigenlijk meer mediagehaal, zei ik dan. Maar ja, het is voor de rest net mijn ding. Snap ik. Nou ja, vaak kom je natuurlijk bij de meesten die als eerste binnen natuurlijk. Maar ik dacht, we hebben een keer bij de laatste. Ja, nou ja, wij zijn aan het puinruimen uiteindelijk. Hè. Als er hier gewoon onder het ijs bedaar die vinden we weer. Nee, we zijn over het zwalkafval rommen we nou op. En we jouw advies van ken eigenlijk net meer. Want nou ja, Wietse die trapen er hier doorheen. Dus het is ik net vertrouwd meer. Dus het advies is stoppen. Ja, nee, niet strikt kamer op mijn hart. Die zei van, is er nog in het tanken, maar ik ben ook al doorheen gegaan. Ja, nou ja, dus juist dat ik snap ik net dat deze mensen hier nog rijden kennen. Die ben wat lichter als wij, maar nee, het kan net mee. Je moet gewoon ophouden en als je wat troep laat, dat nemen we mee. En dan is het net zien, dan kunnen de schrijvers maar komen en dan liepen. Oh, ja. Ja, dit is wat laatste is wat we denk van die. Of in ieder geval van dit seizoen. Nou ja, van dit seizoen inderdaad. Je weet net, ja, het is vaak in februari, hè, dus het hier erop, dan kun je misschien weer rijden. Maar ja, we hebben een paar dagen hebben we de schrijvers niet, hè, want dat is...
korte broeken weer sneuren, hè? Weet je, daar best wel meer van, hè? Ja, ik wou de broek aan. Zodra het kan, dan doe ik hem aan. Ja, dat is serieus, ja. Maar vind je nog 5 van het Friese G en wie beheer in het gebied natuurlijk wat de meeste keer zou komen of net? Nou, officieel dus de BOA die maar naar huis gaan, want het is eigenlijk een gebied waar die in komen. Vooral in de stiert net. En ja, maar de hekken geriepen en dan heet Rijn Rad, zeg maar. Ja. Ik zei, het hek is iedereen last van een dame, hoe noem je dat weer? Nee, dat klopt, ja. Het is van de rest, nou ja, mooi dat die meesten hier natuurlijk in gingen. Maar hij hem zelf dat nog rieden dan net? Ik ben van de Moonbeek even los geweest, maar Ulko, mijn collega. Je zei al de ijsmeester, je met de ijsmeester in bid. Ja, nou ja, waardoor dat in Satan, dan ben ik al ijsmeester, baankommissaris. Maar dat kriebelt dan toch wel. Ik zei juist dat ze drie ooit drogen, dat kent eigenlijk net. Maar van de morgen ben we toch even los geweest, dus het zin is gerust. Fijn gevoel. En het weer mooi waar en de zin komt dan op. En dan is hij een gouden plakje. Het is wereldberoemd hier, hè? De Riepzerkse polder. En ze komen uit Arnhem en Amsterdam en Naarden en weet ik het, Hilversum. Ze komen van Eindhoven, komen ze hierheen. Ja, Friesland is mooi, hè? Ja, vooral de Riersluit, hè? Maar we zullen verder zijn, we hebben de waaghalzen. Alhoewel, ik had het idee de waaghalzen noemen. Die man eigenlijk even hebben, want dat is wel heel bijzonder, toch? Ja, maar hoe komen we bij die man? Ja, maar ja, dat is aan hem, hè? Ja, kan reden voor mij, maar ja, ik ben 100 kilo. Ik ga jij dat het gewicht is ook van belang. Ja, nou zoek je er op een kant blijven, denk ik. Een beetje in gas. Een haalopneming in je buik schuiven, dan is ik er heel lang komen. Maar dat mag zelf ook nog vinden. Ja, dat mag ik niet vinden, ja. Succes. Ja, dank u wel. Hè. Ik zal even mijn telefoon erbij pakken voor de reacties. Zodat je nou reacties hebt, dan dit even weten. Ik zal even zien. Ik ben eindelijk live, mensen. Het had even door. We hier al een oren stream maken, maar het gaat even oorzoos. Dan maakt het niks. Ik zal even zien, jongens. Ik zal even de spul erbij pakken. Het is wel heerlijk water trouwens. Ik heb ook koude klauwen van krijgen, maar dat maakt niks. Ik zal even zien, jongens. Ja, dat zo. Ik moet even zien hoe dit ook wel werkt, dit. Even zien, ja. Kanaal bekijken. Live, ja. 23 kijkers, ik maar liefst. Ongelooflijk. Ongelooflijk, mensen. Hartstikke leuk met mijn jongen. Dat is een livestream van de Friese Vlogger. We zijn dus live in de Riepsterkste polder hier in Friesland. En ja, we zullen eens even met de bezig praten. Goeie, waar ben je? Zei Laura. Hoi Laura, leuk dat ik was just. We zijn dus in de Riepsterkste polder in Friesland. Het is in oer de Wok de E10. Dus als nou ieder was gezegd naar de Wok daar. Het gaat ons uit Bas Ronald. Ja, we zullen het zien. Ik had de reden van mijn naam. Die wordt op dit moment trouwens toch niet met mijn naam. Maar ze is wel een lezer. Ik denk, zo in zijn mijn naam uiteindelijk. Ik weet het niet. Laat ze maar lezen, dan komt het goed. We staan verder zijn, want ik wil even met de meesten praten. Dit jaar krijg ik nog rieden best binnen. Zullen we even zien. Nou, we zijn weer hier. Nou, hoe gaat het? Nou, net zo leuk. Net zo leuk, want dan ben je toch in de gang? Nou ja, ze is een krek erin. Ze is heel wit, dus het moet dan gauw naar huis. Ja, je bent met gauw naar huis dan. Jeetje, ja, het is echt wel... ja, wat is het? 4 graden boven nul of zo? Ik weet eigenlijk het niet. Of is het echt... zie je nog of ben je al west? Ik heb het even bezocht, maar het is net vertrouwd hier. Ken je het meer? Nee. Ik ben er te zwier voor. Ja, dat ga ik nog. Het gewicht telt natuurlijk op een gegeven moment ik maar, hè? Ja. Oh, dat is jouw zoon misschien. Ik weet niet, ja, is jouw zoon? Mijn zoon die had al een rondje dingen. Ja. Nou, hoe weer je dan mee op naartoe hier steen? Leuk. En Famke krakte in. Ja, dan gaan we kijken nog filmen dat ze er terug in gaan. Oh jeetje, ik kan film ik nog. Ja. Serrano Wetter. Ron hoort het wetter, nou, dat is een soort van gelovig iets dit haast. Ja. Maar vertrouwen ze er net meer? Nee, toen ze inkrakte wie ik foto wat gaan. Wat gebeurt er dan? We hebben weer een plakje. Daar heb je dat wetter. Ja, dan heb je het wetter, ja. Ja, je maakt het tegen bij het wetter, hè? Nee, absoluut niet. Nou, prima, dan zullen we even verder zien. Dan ben je wel steeds meestal actief. Want zit er nog een paar echt meestal, die ben echt even... Maar ja, gewicht is belangrijk, hè? Beter let als net, hè? Inderdaad. Zo'n ijspakket. Maar dan denk hier, Bram, dat we net hier in... ik word ook even zien mijn eigen... Kijk, als je del lezen, stem wat. Als ik heel een beet hoor, dan... Dan kunnen we zo... Ook in van net heel dit... Hè? Ja, dankjewel. Dan zullen we even verder zien. Hier nog even Riepsterkste polder hier. Want ik wil eigenlijk de laatste rederie ook eigenlijk zien. De allerlaatste rederie. Misschien mag ik hetzelfde maar doen. Zo, je stem op hier, die staan maar de fotten erop gewoon. Dit is geen rederie meer natuurlijk. Dit is leesreden. Ken we erop? Ik zal zien. Ik sta ook op het ijs. Nou ja, ijs. Je steeds met een cocktail te liggen. Hè? Dat is wat ijs en wat water. Nou, hoe is het, meisken? Nou,
goed. Vertel eens even wat over de staat van die is hier. Want ik speel 150 jaar IJsclub Bergen, dus toen zitten we verstaan van haar. Nee. Daar had ik geen verstand van. Nee. Wist je op het IS onder Rieten West? Ja. Hier? Ja. En hoe wie dat? Goed. Maar nu bist er nou weer aangegaan, want het kon niet meer? Nee, het wordt nou een beetje ondooid. Het is de tin? Ja. Ik ben wel meestal onder Rieten ook wel, maar is dat een bepaald plak, weet je naar Rieten matten? Ja, in het midden is het nog aardig stevig. Dus eigenlijk mag ik net met, als ik Rieten wil, dan mag ik net midden. Ja. Stilt even shit, maar wie het even mooi om je te Rieten? Jawel. Want ik zie was de moeds van de IJsclub Burgum, die wie van mij deze week ook nog Jippen. Had sterk nog Rieten dan? Ja. Maar wat is nou mooi? Zo'n IS-club, zo'n IS-baan of Jere? Hier. Wat is het verschil? Dat weet ik niet. Nou, die IS is misschien, ja, ik weet niet, die IS is wat oors. Nou, dat is ietsjes vlakker. Ja, nou, we zullen even verder zien even wat er nog meer mee is. Dit is een beetje met kom van de IS af, denk ik. Je matten van de IS af. Toch nog maar een ijspret. Leuk om te zien. Laat ze maar snel schaatsen. De lente zit ze op de hielen. Goeiedag mevrouw. Goeiedag. Jo, ben ik nog het reden in het West? Ja, zeker. Klein stukje. Toch voor het gevoel nog even. Nou, hoe ging dat? Ah, nou, machtig. Wel even genoten. Maar het houdt nu wel op. Ja, is het tin? Ja. Maar goed. Ben je er haast doorheen gegaan of voelt dat? We zagen er net iemand erheen gaan bij het wak daar. Dus wij hebben droge voeten nog gehouden, Bart, hè? Ja. Dus toch even genoten voor het gevoel. We konden vanochtend zo snel niet. En nu dachten we willen toch nog even meepakken. Dus ja, echt genoten. Ben je dan de laatste reden of net? Nee, zie. Ik denk dat er nog eentje is daar. Wat is er dan? Ja, dat is toch die man, maar die moet er aan hem hinderen, denk ik. Sorry? Ga er achteraan, zou ik zeggen. Dat zijn de echte reetrieders. Ja, ik zal aan de Sjen. Ja, ik zal even Sjen. Ik moet eerst even die microfoon een beetje goed te vers draaien. Zo. Dus zullen we even Sjen mee. Dan maar we denk toch maar even naar die man dan maar zien. Maar die is op? Nou, maar net die is op, maar we even zien wat hem hinderen kennen. Dan kunnen we misschien achter die man even om. Dan kunnen we even zien of we hem nog van de camera krijgen. Of voor de camera. Ga ze maar een goed filmen. Een beetje inzoomen, dan kunnen we wel even. Dan kunnen we hem toch wel goed ervoor krijgen, toch? Tja, jong. Die vliegje door die, maar er komen nog steeds mensen bier hoor. Zie je, er komen mensen die willen aan een muziekje, denk ik. Hè? Dat. We hebben nog vragen over het IS of over iets oors, de Riepsterkste polder. Stel ze dan in de comments. Ik lees de meeste comments wel. Dan kunnen we er een nog ha. Zie, die man die mag aan het geen vrede. Die man met die helm, want die kan me niet schrikt zien. Dat wie, ja, ik wil een mooi merk mondje natuurlijk. Hey, maar ik heb de sfeer wijzen, maar zo'n soort waar. Of in ieder geval op het IS. Zie, dat is een beetje geen derde helft, ja. Dat is echt wel een beetje gevaarlijk. Zie die mevrouw maar die pet. Met een hoen. Ho. We hebben natuurlijk een beetje op hoop natuurlijk even niet flink er doorheen. Ja, dat is wel flauw, maar ja, dat is wel, ja. Dat is natuurlijk wel een beetje afwachten natuurlijk. Dat er hier even flink doorheen gaat. Maar die man mij die ja, vliegen, wat ze steeds wat is, ja, die zal natuurlijk net zo gauw doorheen gaan. Want die vleent dat waar op die zinnen. Misschien is dat ook wel de takkomst van het rederin. Dat is gewoon met zijn vliegen, want dan is het vol lichter. Dus die man, ik vind het ook gevaarlijk. Als je zo jongen tegen die man die riet haast door het water heen, maar die zo weet wat er doet, zo net. Die ziet er wel uit als die die het weet wat er doet. Maar ja, dat moet net zo dat ik altijd zo is. Wat zei je? Ja, die beginnen krijgt, dan maar we heen. Zullen we heen? De eerste van de laatste. Dus, du moest de eerste hebben, maar dit is de eerste van de laatste, denk ik. Wat ze gelukkig met Sjorren. Oh, daar gaat een zender. Denk erom. Ja, het is even wat wrakkig in elkaar zetten. Ik is ook al de hand van het waaien. Hè? Oh, bliksem. Oh, jongen. Dat ik zelfs last. Ja, ik denk het hard wordt. Dat gaat ik net. Hard ik net door. Dan maar weer gewoon heen, heren. Wat verdikke. Stek even dwars door de eerste hard wordt. Ja, weet je, het hard hier al net eerst. Ja, hier mag ik ook heen. Maar gewoon een oorloop nemen. Zit ook zo hoor. Zo, jeetje man. Meneer, hartstikke dwars door heen, heren. Nou, goeiedag even. Jo, zet ik nog een muziekje, meneer? Ja, dat denk ik niet. Oh nee, wat dan? Kijk, het is niet zo dik, hè, het ijs. Nee, maar ik zie u hebt wel een paar schaatsen in de hand al. Klopt, ja. Ik denk misschien. Misschien, nou, we zullen het zien. Of wil je ook nog even een reetrieden? Zei u? Gaat u nog even schaatsen? Ja, ik weet het niet zo zeker. Ik heb zie even hoe het met hun gaat en dan kijk ik nog wel even. Heb je het wel bij je?
Ja, we hebben het allemaal bij ons. Dus, maar ik wacht nog wel even. Waar komen jullie vandaan dan? Drachten. Oh, Drachten is niet zo ver. Hè? Want ik dacht, ik kon het accent niet helemaal thuis brengen. Maar ik denk misschien komen ze van ver. Nee, gewoon Drachten, ja. Nou ja, dat is op zich net sfeer. Dan krijg je alleen een muziekje, hè? Ja. Lukt wel, hoop ik. Nou, ik ben benieuwd. We zitten aan de wc, want ik zie hier inderdaad op ijshockeyredens en wat kunstredens of zo. Het is wat er aan het gebeuren kan. Zie, die man die zit er ook al even daar stil op het ijs. Ik ben benieuwd, jong, wat er van de staat van het ijs vindt. Hey. Lekker windje erbij, hè? Ja. Het is ik zeg wel mooie omstandigheden. En die wien is wel aardig aanwezig. Dat wel natuurlijk. Wat doet die man? Die zit op zijn telefoon te zien of zo. Nee, dit is dus die hier. Ik zou erop opsteken en dan denk ik het stikken. Ja, dat is ook wat vervelend voor de oren mensen natuurlijk. Die misschien nog een keer rieden willen. Dat wil ik natuurlijk ook net hebben. Maar wat zo, ja, waar denk je in daar erin of zo? Nee, joh. Ik dan even een stukje die kant. Dat is ook geen hier toch? Zo, heb ik even zo. Heusje. Zit die man, zit die man. Zit die man in de gaten houden. Even daar even, want hier gaat er nog in. Film je wel even. Film je. Wel film je blauw, hè? Maar dan gaat het mis. Je gaat het was het beter dan, joh. Kotskes. Dat lijkt zijn spul, denk ik. Even naar daar. Zo. Het is misschien een stukje omrennen, maar... Nee, best, hè? Maar dan komt het goed. Ik heb er eigenlijk net doorheen, hè? Ik moet echt springen. En zo. Oké, zo. Zullen we eens zien, want deze meneer komt je krijgt van die hier zo. Zullen we eens even kijken hoe de staat is, want die komt direct van orde. Dat zullen we net volle goeds budgetten. Hallo meneer. Hallo. Ik zei niet slecht al, deze meneer die zit er zo van, die kunt niet zo weten wat er doet. Jawel. Ik ga lekker rijden. Het koel krijgt. Een beetje om het wetter heen. Hè. Maar er komt nou wat wetter op het ijs. En dan mag stoppen, want dan is het net meer vertrouwd. En juist had ik steen en toen twijfel ik. En bij twijfel niet inhalen, ga ik het net in. Maar 19 februari 2024. Toch nog even op natuurijs. Nou, mooi ken het wel. Is het belangrijk voor jou? Nou ja, ik ben wel een ridder. Ik ben ook wel lid van de vereniging natuurlijk. Dus ja, als even kind. Maar ik denk, ja, als net kind, dan ging ik even een ijsbaan. Maar nee, dit is wel mooi natuurlijk. Ja. Ik ben hier van de laatste zoek als denken. Ja, ik ben de laatste. Ja. Nou, dat gaat dan een famke daar. Ja, goed, maar die winnen wat luchter natuurlijk, hè. Maar nee, het wordt nou minder. Van de Zwitser ben jou de laatste. Ik denk wel. Terwijl ik al zei van, je zit er wel aardig al getraind uit. Jawel, ik ben wel redelijk getraind. Jawel, ja zeker. Ja, zeker. Nee, dit is hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Dat het nog even kan. Ja. Dat is de laatste keer van het seizoen geweest, denk ik. Ja, zeker. Ja, het is nou, want chef maar, zei nog even, maar nee, voor de rest, het is nou gebeurd. En als ik het nou zelf nog beziekje wil, wat voor tip heb je dan? Wat bedoelt? Als ik het zelf nog beziekje wil. Zelf? Ja. Nou, goed trainen. Kent het nou nog, denk je? Nee, maar ik bedoel, als je zelf nog rijden wil. Ja. Ja, zeker. Ja, nee, ik zoek er dan niet meer van. Nee, ik denk dat ik een beetje zwerder ben. Maar die jongen die dat krijgt, maar dat wint, ding. Oh, ja. Die lukte me een beetje omheen. Maar het wil, nee. Ik zei al, de takkels van de rederin, je bent wat lichter natuurlijk. En als het wat tinder is, dan kun je gewoon erop. Ja, zeker, hartstikke mooi. Maar nee, het kreeg het bot, dus het wiel, dat ik toch van nou, zullen we een keer? Nee, ik stop op mij, geen risico. Zat mooi west, clear. Ja. Nee, ik zei wel heel veel mensen die kwamen met de meter toen een keer al hinder aan Oerlin. Die al zijn van, oh, doe het net, want ik ken het. Nee, want ik zoek hier, waar ik hier opstap ben, zoek ik, we zijn hierheen naar rijden, maar daar wie wetter op het is, ik denk, wat maar net. Dus, nee, hartstikke mooi. Dus. Nou, bij ze nog. Tegen dank. Ja, dankjewel. Dus we gaan de 14 nummer in en dan kan je misschien naar die mama zien, inderdaad, die roemt de boel nog ook op. Of dan hebben we nog hinder in kennen, dan kunnen we nog even vregen hoe dat ging met zijn kitewing heet het volgens mij. Kitewing of zo, daar hebben we er nog in zo. Nou, bij ze nog, hè, tegen dank. Is dit Omroep Friesland? Nee, ik ga YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oh, de Friese Vlogger. Nou, mooi hè, dat is ook van die jongen even zien. Ja, hij is best. Succes hè. Okay. Hoi.
Dan rennen die gewoon die kant even, dan rennen we er een omheen. Hè. Er komen steeds meer mensen. Gewoon niet zo, ik zit ook in mijn skateboard op het is. Ja. Ik weet niet dat het nog handig is, maar dan steer je in ieder geval ergens op wat je er toch in een zakje. Ik denk dan, hier is het wat zacht. Zacht. Zo, oh, het zit helemaal. Zo. Oh, zo, die meneer is alleen maar een skateboard op het is. Zie je mijn skateboard op het is? Zeker. Zeker zelfs, zei hij. Nou, dan begint mijn maatje. Oh. Ja, hier gooit gewoon het skateboard zo. Ja, dat kan natuurlijk echt. Die mama is een kitewing, jongen. Die gaat er ook al van terug. Die zit er iedere keer van terug. Meestal leuk met een show. Nee, dit is een livestream. We zijn hier in Friesland op de Rietsterkster polder. En oh, je leest me redens trouwens ook. Misschien maar we die toch maar even meenemen. Nu schrikt ik dergelijke even zo'n bij dat is daar, maar daar hebben we echt een beetje flink doorheen gegaan daar. Maar we proberen even die meneer op te zieken die niet schrikt nog maar zijn, wat is het eigenlijk? Vlieger hier over het is heen gegaan. Maar die is inmiddels direct aangegaan, dus ja, het is eigenlijk wel. Ik denk dat we de laatste rieder was een beetje zoen gaan nou. Maar we gaan er een paar reacties op helpen van de meesten die hier wel binnen. Als je nog een vraag of iets dergelijks, stel hem dan. Misschien kunnen we hier nog even terugpassen in een oren niet daar. Maar ik schrik wel met de meeste sprutsen van de Frieske Geer. Het Frieske Geer? Het Frieske Geer, denk ik. Jeetje man. Dus we zullen even zien. Zo, je laat we zien hoeveel water dat je laat. Maar dat wie van je vermoedelijk al water, denk ik. Maar een wienwak. Een zogeheten windwak. Denk ik. Zo. Het water komt er overal doorheen, heren. Een stukje verder, maar ik zakje er helemaal doorheen, heren. Misschien een beetje hoe eruit dit, maar... het is natuurlijk een beetje ondergelopen weiland, hè, dus... hier op het begin, daar gebeurt net veel volle. Hier gebeurt niks. Zie je, daar lijkt al water op het is. Zie je het wel? Zo je rek, oh je water hier. Zo. Moet ik uit erheen. Zie je dat wel? Als je op 10 keertje, het zijpelt er gewoon erheen. Zo. Met die mannen zien kitewing, jongen. We moeten er achterom. We moeten draven. Hier denk je wel. Oh je water hier. Ja, het zal ergens nog wel kennen, maar de vraag is natuurlijk meer vaak van wat je het nog willen. De groeten uit Noorwegen, zei Mark. Nou, dat zult misschien wat beter. Oeh, bliksem. Oh! Domme. Jeetje. Zeker op West-Drinst. Oh, maar erachterom, jongen. Met die man even. Zo. Dit is dus de Rietsterkster polder. Het laatste plak in Nederland, weet je nog, reedrieden kennen. Dat weet ik eigenlijk net, maar dat zei ik maar gewoon. Klopt ding, hè. Die er zit ook een waterhoen daar, dan weet je het wel. Of weet je wel een ijshoen west. Ja, dat is ook op denken, ja. Dat deed best wel. Zo. Als er een kletspoort had was dan. Was er daar instappen. Zo, dit is het iconische stukje Rietsterkster polder, hè, maar die moenen. Super bekend natuurlijk van alle plaatsjes. Ja, denk erom, zei Laura inderdaad. Ja, wie denkt erom? Ja, we zitten erom te denken, maar we zijn zo gek van die is. Dat is een holle die slaat helemaal op hol. Ja, dat is wel mooi. Nou, we er al hier is, jongens. Geniet je er dan maar even van. Hoe mooi is het 14 graden of zo toch? Dus dan is het ook wel fort. Waarschijnlijk. Wat doos lastig omheen. Kun je gewoon hoorstekken. Ja, misschien wel. Groeten uit de Filipijnen, 25 graden. Ja, dat is wat meer. Groetjes uit het Westland, zei Wesley. Zo sterk nog reden in het Westland. Dit is een man die sloopt het is. Die heel vast begon met slopen. Het sloopfeest, ja? Nou, meneer Hart, kent die Hart hier een beetje net? Hart het hier een beetje? Oh, nee. Nee? Nee. Dan staan ze wel heel hut erop natuurlijk. Hè? Nou, dan wordt het natuurlijk nooit bar. Ja, maar ja, je kan er wel op. Je kan wel schaatsen. Oh ja? Ja. Hast er al die in? Ja, ik ben nog even naar de overkant gegaan. Nou, hoe gaat dat? Ja, wel best. Maar het was niet heel... Het is wel een beetje zacht. Het ijs is zacht? Ja. Het is geen hut ijs? Nee. Het is...
Ja, we moeten nog eigenlijk, het is nu een beetje aan het ontdooien. Dus het is wel taai, dus je kan er wel op staan. Het is taai, maar het is zacht, maar het is net hard. Nee, je kan niet heel goed op schaatsen. Je kan niet hard gaan. Dat is wel de bedoeling. Ja, eigenlijk wel, ja. Dan maakt het wel wat leuker. Ja, sorry, dat snap ik. Nou, dan even verder. Wat ik al zei, er is ook een wetterhoen hier, hè? Dus denk er maar om. Die zieken het wetter op. Hoe bliksem. Oh, ja, de hoen kan er nog wel op, denk ik. Hè? De hoen wel. Ja, de hoen wel, ja. De hoen kan er wel op, ja. Maar ik zei, dit is een wetterhoen, dus wat erom denken. Ja, het is net niet eens hoen. Nee, dat net. Nee. Nou, maar hij doet zijn best, ja. Hij komt ook wel aardig vooruit. Vindt je dat mooi? Ja, hij vindt het prachtig, jong. Ja. Dit is toch ook mooi? Ja, zeker. Ja, een hoenblik vind ik ook mooi. Ja. En zien we even nog het film hier. Ja, we nemen een film hier. Ben je nog het West? Nou, ik heb een poging, maar het is te zacht en ik ging er voor terug in, dus dat wordt niks. Nee. Te zacht. Te zacht. Met hier kan wel wikkel bij hem, ja, maar dan kreeg ik hem net actief, het vakantie. Nou ja, en dan maand mij de bijwezen, dus nou is het eigenlijk alweer al, zit hij door er al wat in en dan dat wordt niks. Nee. In principe zou het nog wel kennen dus. Ja, in principe wel dat je er aan de achterkant, hè, daar schaatsen zit ik er wat, maar het nou hier opholden, ja, want daar zit ik wat wakker en zo en het is, dat zit ik, het is lekker zacht het wat, de dooi zit erin en dan houdt het op. Ja, inderdaad, dat is dan leuk voor de hoen. Ja, voor de hoen is het prachtig. Nou ja, voor u is ik wel. Ja, zeker dat het waar is mooi, hè? Dus, ja, geweldig, ja. Nou, super, we zijn even verder, want ik zo even die man, wij zien, hoe heet dat shit? Wij zien de vlieger. De vliegerman. Vliegermans. Een vliegerman had zijn vlieger al in de poedersjokbal. We zullen even zien. Dit wordt echt de laatste raidrijders dit jaar. We zijn nog mooi de laatste raidrijders in Nederland. Mensen. Ik heb wel eens een hond door het ijs zien zakken. Ja, ik weet het. Ja, het gaat nog. Nou jongens, nog even raidrijden dan net. Zeg je? Nog even schaatsen? Ja. Ja, ga je nog los? Ja. Ik ben benieuwd, we gaan het straks even zien. Ja. Nou, nu nog even eronder. Maar het is wel een beetje zacht, heb ik gehoord. Ja, ik zag het, maar ik ga gewoon proberen. Ja, dat vind ik eigenlijk hartstikke makkelijk. Gewoon een muziekje en een 7 hoeveeltje komen. Even zien, hier weer die man met de vlieg. Ah, goeie. De Friese vlog, ja, de Friese vlog. Nou ja, zo hier, ik zei al, de vlieger even opbargen. Ja, zo is het, ja. Nou, Jokie, mooi zeg ik. Ah. Wat is dit dan weer? Ja, toch? Een interview. Ja, je hebt weer een interview, ja. Ja, dat vind ik dan weer minder. Nee, je hoort eens van interviews? Je hoort meer van rijden hak ik erop. Ja, oké, nou ja. We hadden beeld nog net mee op de achtergrond. Je bent nog wel kleren natuurlijk. Dus, ja, net te laat eigenlijk. Ja, ik ben... Ja, het is live. Eigenlijk ben je 3 dagen te laat. Nou, ik zei je bent nooit te laat. Oh nee. Het is op het randje, hè, dit nog. Je gaat hier erop lopen, ga je ja. Maar wat voor is het? Voor de Friese vlogger? Ja, de Friese vlogger. Ja. Nou ja, best. Maar het is nog klaar? Ken het meer? Ik vind het echt... ik hou helemaal uit van. Je vindt het leuk? Dan vreeg ik deze meneer bezig maar even. Het is klaar? Ken het meer? Nou, het ken nog maar een heel klein rondje. Maar zelfs ik kreeg nog een beetje erheen. Dus het de knippels een beetje blauw. Dus, maar dat komt wel goed. Dat is de jongens. Oh, ja, zo die jongens. Dit broeit nou. En als het broeit, dan is het gewoon klaar. Het is nou boven 0 waarschijnlijk. En dan gaat het gras broeien in het ijs. En dan is het gewoon op. Een soort broeiis. Ja, eigenlijk wel. Ja. Broeiis, ja, ik heb het niet vergeten, maar dan hebben we misschien een soort term. Broeiis. Ja, broeien hè, onder het ijs. Ja, dat doet het gras en de rietpollen en noem het allemaal maar op. En dan op een gegeven moment gaat het gewoon weg. Zo simpel is. Dan wordt het zwak, hè, de kracht gaat uit het ijs. En dan is het voorbij. En dan houden we er met op en dan gaan we weer naar huis en dan gaan we naar koffie. Zo gaan we dat gewoon doen. Dus, ja, trouw, ja. Nou, mooi op z'n. Maar je gaat nog op een rondjes dingen dan? Wij waren hier vanmorgen, Grietje en ik, die waren hier vanmorgen rond 7:30. Nou, ja, wacht nu weer al? Wat is het nou? Wacht nou, hè, dan moeten we erbij wezen. Als het er natuur is, dan moeten we erbij wezen. Nou. Ja, wie er nog druk hier, ja, wachten? Nou, de wind er aardig wat auto's. Ik denk dat er wel een stukjes, ik denk dat er wel gauw een stukjes 20 al wind, ja. Dus, en dan is het mooi licht, de zon komt op en dan is het genieten. Super, dan komen we weer helemaal in een echte ijsstemming. In de ijssfeer. Nou, zullen we deze jongens het ervan opbrengen dadelijk, want ze zelt muziekje.
Ik ben... beter hierop gaan, jongens. Oh, ja, we hebben tips, Dat jongens. is sterker. Hier, hè? Hier broeit het, daar niet. Oh, maar daar zit de vol jipper uit. We hebben tips, jongen, hier. Wij mij erop. Nou, ik zou zeggen, hou eens in de gaten, want... Nou, maar zin. Oh. Ja, dat is ook een licht, hè? Ik zou juist denken dat daar, want daar is onjip, daar is jipper. Nee, maar die sloot niet bij jou sterker. Daar zit geen lucht in. Kijk, hij komt nou op het Atlantisch en daar wordt het zwak. Dus die nou naar de kont. Zo gaat dat, hè? Ja, ik zeg het er altijd heen hier. Ja, het broeien is, hè? Het broeit hem onder de redens. Die kant op. Ja, super, hè? Nou, succes, hè? Maar deze man maar even in de gaten houden, want... oh, ja, daar gaat er weer, ja. Oh jee, nou jong. Die slaat er ook op mijn stok. Ik weet niet wat er doet, maar ik kan beter op het jipperstikje daar, op het zwarte is. Ja. Te zwier, ja. Toch minder snackjes zit het tegen. We zullen even zien hoe dit over het oor in Jerry. Hè? Ja, je mag het net stikken slaan. Je mag dat rieden. Die is net stikken slaan. Nou, ik zeg, dit is een mooi stukje dit. Eigenlijk dat heel stukje, dat is ook prima. Ja. Wat ben je daar eens erin? Maar ik ga eens even te rennen. Een reet erin. Dat is zo mooi wat, misschien. Oh, de meesten zeggen van het kan net. Het kan prima, ja? Zo mooi je dat. Nou, ik denk dat ik wat te zwier ben, jongens. Ja, als dat dikker is, ik denk dat het zo daar is. 12 centimeter of zo? Ja. Nou, hoe gaat het, jongens? Ik weet nog net helemaal hoe gaat het? Ik versta geen Fries, man. Hoe ging het? Ja, het ging goed. Maar in geval, ik vraag me aan hem. Hij viel niet. Nee, doe ik niet. Nee, maar ja, goed, dat is natuurlijk interessant natuurlijk. Hè? Waar ging het nog mis? Waar ging het mis? Ja, Te weinig snelheid? Het was te zwaar. Denk Juist het gewicht? Ja, denk het wel. Ja, terwijl hier gaat het prima. Ja, ik ga het nog een keer proberen hier. Ja, natuurlijk. Zoek ik dan. Ze zijn zo mooi. Zo, de jongens die wegen haast niks, jong. Zet ik eens 10 keer, dan zak ik er dwars doorheen, jong. Zo zien, huppakee. Prachtig, net? Zeker, ik heb een straaljager op achtergrond. Nou, prachtig. Straaljagers, reedrijders, alles tegelijk hier. Ja, staat erin. Ja, ho. Ken best, jongens. Komt er gewoon. Volle vaart vooruit. Die man van Friese Geer en er nog steeds daaromheen. Die binnen gewoon het rommelziekje. Een soort strandjutters. Blikjes. Blikjes, ja, blikjes. Zo zie je blikjes. Dat komt er om, Klinkt ook mooi. Mooi. Is dat prachtig dit? Zijn er nog meer mensen? Ik ben nog meer mensen actief? Ja, ik wou maar op het oorkot zo zeggen. Ik kan Jezus nog muziekje kennen, hè, dit stukje hier. Dit is geen broeiers, Haget. Die stikken iers die op het land zitten, dat is wel logisch natuurlijk. Dan komt ik heel gauw weer de zin op en dan wordt het warm eronder en begint te broeien. Hé, dat ben Sonja Gerrit. Ik zou de bekende mensen. Hoi! Maar je ziet hier. Oh, dat gaat zo mooi wat. Reed hij er maar, hè? Doe maar. Nee, ik denk niet dat ik op muziek ga. Ik denk dat ik het dwars doorheen ga. Ja. Dan mag ik vol vaart omlopen in mijn tank en dan eromheen vliegen. Die slaat er even op. Oh. Nou, kom op. Het kan krijgt. Of krijgt net. Boswachter Boris. Het kan krijgt, zei de boswachter Boris.
Nou ja, hoe is zo'n jonkie nog wezen? Oh ja, net 24 kilo, 40. Al wel op, denk ik. Ik ben minstens 2 keer zo zwaar. Ik denk wel gaan strijven, meid. Hè? Ja, ik denk het ook wel, ja. Oh, daar rennen ze, de boswachters. Als het net muziek is, wist het ook net, hè? Als je door het huis gaat, levert er natuurlijk wel mooie beelden op. Het kan wel. Dat is wel weer natuurlijk, hè? Ik kan een Shannon keer even 4 leren. Gang is alles natuurlijk, hè? Oh, bliksem. Dit is het broeiers, die man door hier. Zo, daar is nog geen broeiers. Dat is het goeie is. Het is wel een beetje... Het grappige is wel van hoe jipper het is, hoe beter het ierzaak is. Maar goed, hoe jipper het er is, als het er hinnig is, hoe jipper het als het zakest. Ja. Een beetje dubbel op dit. Daar komen die jonkies om, die gaan natuurlijk zo mooi wordt. Dit is een relatie, uit Marty Cor YouTube of zo. Marty Cor IT. Dit is een relatie, ja. Oh, die gaat er doorheen, net daar. Zit daar achter. Zit die er doorheen gaan nou? Is dat daar? Ja, ik net. Kan ik zo niet komen? Nee. Maar hier wordt dan even... Oh, daar zit die muziekje direct in, want die zit die... Klier eromheen. Ja, die... Of nee, dat liep het maar zo. Nee, dat gaat het beste, maar die jonkies ook. Maar die zijn in principe een goede stukje. Oh, die zit binnen het kroepel het eerst, denk ik. Oh, die doet een liep feit. Ja. Ja, dat kan goed wel zijn. Als je gewoon in één keer omloop neemt en dan in één keer staat er volle vaart vooruit en dan er nog heen gliedzie. Van dit stuk Jessa, helemaal daar bij dat stukje gas. Ja, dat is inderdaad het beste, denk ik. Ja. Even zien. Het gaat prima, Nederlandse shorts. Waarom geen shorts? Shorts. Nederlandse shorts. Nou, dat gaat zo mooi wat met deze man. Toevallig iemand met mijn maat 48 die een muziekje wil. Zit deze man, die had de houtjes bij hem. Die had het weer pensioen. Die gaat er weer van terug. Of had er al te rijden west, dat weet ik eigenlijk niet. Ik kan wel zwemmen. Ik kan wel zwemmen. Oh jongen, oh. Nee, die is zo mooi wat. Weet ik van die hockeyredens, hè? Wie zit daar van die Noorden, joh, van die platte ding. Hey, wat net de bank was het boswachter Boris. Ik ben een beetje opjuint. Opjuint? Hoe noem je dat ook alweer? Ja, opgejut. Opgejut of zo? Nou, ik ken natuurlijk ook mensen tussen. Ik ken bieren, hè? Ze kan wel zeggen, nou doe maar een superchat en dan doe ik het, hè? Maar ja, voor hoeveel geld dan, hè? De prijs van een microfoon, denk ik. Voor de prijs van een microfoon, bliksem. Dan maar wat bankjes om een superchat binnen te komen. Ja, maar die microfoon gaat sneuvelen. Die is net met de dichter, hoor. Nee, maar ik ga een gauw vooruit, hè? Zodra ik veel dat ik kraken gaat, dan ga ik me in één keer zo omheen. Ja, dan moet ik een vangen of zo. Ja, ik denk het, ja. Dus beste mensen, ik wil heel graag ook het ijs op je nog, hè? In deze rare toestand hier, maar al dit rare ijs, het broeiijs. En weet ik volle wat, ja, dan zullen we toch even wat, er zullen toch wat geld op tafel komen, Maria. Er zullen toch wat superchats die worden, Maria, hier in de chat. Misschien ik dan nog eens even het ijs op je. Want op zich, ik denk wel dat je houdt, hè? Ja, ik ken haast ook gewoon 16 zelfs, zo. Krijg het, maar. Ik hou wel eens wat krijgen, dat zal net, dat is net erheen, zo. Ja, prima, joh. Oh ja, soort van. Prima soort van. Zo, het is daar ondiep. Zo diep ga je niet, het is daar ondiep. Hé, wist dit, jongen, jongen, kent die naar de bodem zien. Maar dat ken je eigenlijk nergens in Friesland, maar goed. Zo? Nee, dat ken wel, denk ik. Wat denk je, jongens, kent? Van mannenkoot nog wel, maar nou net meer, zoals toen. Dit is een moderne vorm van bedelen. Ja, inderdaad, ja. Dit is een hele moderne vorm. Nou ja, we zullen het zien. Ja, het is toch wel, ja, het is, maar dit is nog steeds het broeien is, hè, weg je moest eigenlijk bij het zwarte gedeelte wezen. Zo. Nou, ik weet het niet, jongen. Die jongen die gaat er wel op, die waard wel onder daar. Ja, weet jij de zwemmen tegen dan rijden er zo net? Zullen we maar staan daar, zo. Ik zie het wel hem. Ah, die jonkies, jongen, die wegen niks, hè. Kom met een frikandel hier, jongen.
Kom op, jong. Op het hier zitten, hoor. Net alles voor sponsor te worden. Goede content verkoopt ook. Ik ken ze altijd in onderbieden natuurlijk, hè, de rijdens, hè. Dat is een sjen, wat er gebeuren gaat. Oh, is met nooit iets ontslopen? Wat verdorie. Zo weet natuurlijk helemaal niks natuurlijk. Ik ken geen sloopjes. Broeien zag ik al van je, maar sloopjes dan net. Ja, dat weet je nog wel erin. Dat kennen we wel dus. He? Ik denk als ik nog vaart hoor, dan kan het wel. Predator 97, die zegt kom op jongen, wat hier is op er wordt net alles goed sponsor te worden. €2 voor 200 meter op broeiijs. €2 voor 200 meter op broeiijs. Hoeveel volgens 1200 meter? Dat is van hier naar die andere kant, toch? Ik denk het. Op broeiijs. Even zien, hoe zou dit broeiijs een beetje te doen werden? Oh, bliksem, dat is heel weird, jongen. Zodra ik erop opsteek, je wordt al weird. Ik ken het muziekje, hè, zo'n iets stekje. Ik ken een beetje bij de kant bedeeld, toch net? Hè? Ik ken toch een beetje bij de kant bedeeld muziekje, maar op een rijdens. Nou, ik denk dat ze dat bedoelen. Nou, die zei je €12 voor 1200 meter op broeiijs. Nou ja, broeien is op de kant. Ja. Broeien is op de kant, ik heb voor 12, ja. Maar slag je toch? Maar het is net stikken, maatje, hè? Hey. Ja, het is toch maar voor één dag, hè. Dus, Het is maar voor 1 dag. ja, morgen hebben we er toch niks meer mee. Ik heb nou ook een kapot, maatje, bedoeld, zo moet ze zeggen. Ja, dat kan wel toch? Nou, dat hebben we net. Ik misschien maak aan nog een stukje, hè? Oh, nou, succes. Ja? Ja. Doe je net meer? Nee, wij hebben meer. Wist je al te rijden west? Ja, ik rijd alle dagen. Ik doe shorttrack. Dus ja, ik ga alle dagen in de ijshal. Maar vanmorgen gaan wij even nog rijden westdieren. Hoe ging dat? Ja, ik heel knap. Even wennen, maar... Ja, want ja, dat short trekken gebeurt natuurlijk al op het perfect ijs natuurlijk. Dat is hier natuurlijk net het geval. Nee, dat is hier net het geval, nee. Nee. Dus, nou ja, zo. Wat is het verschil dan tussen een ijshal ijs en dit ijs? Nou, hier zit nog wat gaten en bubbeltjes en zo goed in. Maar daar is het gewoon strak. Maar af en toe is een gatje, maar het valt goed aan. Nou, prima jong. Ik sta even zien. Denk je dat nog vertrouwd is of net? Nou, ik weet het net. Ik denk het net. Ik ben iets van 100 kilo. Hè? Dat te zwier denkst? Weet ik net. Maar moet je proberen? Wat beziek je, hè? Ja. Ik ging met een kwarte broek op het eerst. Dus zo warm is het al. Hè? Het is 14 graden zo worden. Dit is maar net een voorschot. Ja. Nou, bedankt hè. Sorry, maar net een voorschot. Nou jong. We trekken net zoveel wierd hè, als het dan wierd was. Ja, dat zag eens wat hè, het broeien is. Ja, kijk op de volle hè. Nou, dat is ik wel. Nee, richting de molen. Joert op het eerst, moer op het terras, zei hij. De vriendelijke reus. Mooi praten. Jo, nog één op het ijs, mevrouw? Ik wil straks naar de Groene Stad en dan moet ik het ijs brekken en dan wil ik in het ijs zetten. Oh, je gaat in het ijs zitten? Waarom? Ja. Nou, dan maar we wat meer hoe jij. We komen even naar jou toe. Ze willen even jaren, want het is een mevrouw die je dan in het ijs zitten. Nou ja, in het ijs, dat is heel lastig, maar die gaat het ijs brekken. We gaan ritueel het ijs brekken. Wat zei je, Jo? Zit je hier wel goed? Ja, nou ja, het waait alle kanten uit, denk ik. Hè. Dan moet je een beetje het in wie en dan waait het in ieder geval van jou af. Ja, mooi hè? Ja. Maar wat geef je dan, zei Jo? Ik ga zo meteen naar de Groene Stad. En dan ga ik het ijs brekken en dan ga ik in het ijs zitten. Ik heb wat oorswaan in plaats van erop. Ja, dat is een soort ritueel, wat is dat? Nou, het is net een ritueel, maar ik zwem wel dagelijks in het koude water. En ja, dit is natuurlijk de mooiste kans om in het ijs te gaan zitten. Ja. Het water is nog wat kouder, zeg maar. Nou, hoe kouder het water, hoe beter? Nou, het water bleef eigenlijk hetzelfde, maar het is toch het ijs wat erop luidt wat de Kjelte eigenlijk had. Dus ja, het is leuk. Ik had van de week ook die ene keer pech met de auto, dus ik zie aan de andere kant bij de Waardwaai. En ja, ik wil geen hulp krijgen. Nu hier mijn telefoon net maar. Ik denk, oké, wat is de optie? Dus ik ga mijn cowboy lezen nu, die en ik ga het ijs brutsen. En ik ben straks het water hier naar de andere kant. En dan ga ik bij Kielstra hulp hellen. Dus ja, nou, ik denk dat ik nou maar mijn hele lief dat die doen op een Groene Ster. Ja. Nee, skerig als mijn auto stikken is, dan doe ik vaak wat door. Ja, want ja, ik ga wegshowen en ik ga een kerstje nog zacht in mijn auto. Inderdaad, ook daar wat vinden koe. En ik ga nog een oorstekker voeden in mijn auto. Dus ik hier een lampje. Dus ik ga mijn oliepaal, dus maar mijn auto zijn net wat ik dwam moest eigenlijk. En ik ga bij de Waardwaai ontzwaaien was, maar mensen die stapten net. Dus ja, dan maak je zelf een optieziekje. Dus bij de Diekduil vond ik net veilig. Dus ik denk dat ik naar de andere kant ga. Oh, dus je bent gewoon
Je dacht van, nou, ik ben aan de andere kant, dat ik ongeveer het water. Ja, precies. Nou, dat zag ik het net bedacht. Ik heb een stukje bij de kant Delgroen. En ik dacht, misschien sjussen me daar dan wel in aan de kant van de hele paralleldik. Maar dat gebeurde dus ook net. Ja, ik denk, dat mag ik weer een orenoptie betekenen. Dus toen dacht ik, dan ik trot water heen. Eerst trot de snier, want alleen nog al je snier. Dus trot de snier en dan zat de trot water en de bult op. En ik kon mij de tak ook het eerst net meer bereiken. Dus moest mij mijn bleden voort en zo'n stuk stikken een beetje. Dus ik ga heel wat belibben. Ja. Bijzonder inderdaad. En dan ben ik gewoon trot ijswetter in de gang. Ja, ik ben goed trot ijswetter heen gegaan. En ik ga gewoon... ja, het weer koud en ik ga hier een blauwe plek, omdat ik het jongens hier daar. Dus dat is weer dikker nog. Wat het me opleverd had. Ja, en ik ben Mandy midje ben ik maar mijn jongste met de oranje jasje gewoon. Ben we naar de Grene Ster, zo zeg ik die is. En toen dacht ik, wat is dat mooi als ze dan wat stikken maken. Dan ik eerst erin zitten en dan, ja, nou ja. Dan wil ik een foto van maatje van mezelf en een filmpje van Zak in Dek. Oh ja. Hij dat niet dan? Nee, ik geef dat straks dan. Ja, we ben nou hier en dan geef ik dat zo meteen van mezelf dan. Ja. Goed. Ik heb het ergens zien of... Dat weet ik net. Oh, kom voor jezelf. Dat ken je toch ook, hè? Ik dat van mezelf inderdaad. En ik ga sowieso delen. Maar zoals ik het heen sturen, maar dan kan je het kraaien. Ja, de Friese Vlogger. Ja, dat zit op de microfoon. Oh, oké. Nou, dan maak ik dat even weten. Dan info@defrieskevlogger.nl. Nou, doe ik dat. Dan stuur ik het. Nee, dat is genau. Zo zin. Maar je zult er een filmpje van. Dan kan je dat even delen. Ja, nou, superleuk. En hoop dat mensen die stimuleren kunnen. Want het is hartstikke gezond dat ze in het koude wetter binnen. Ja. Nee, dus ik maak het net zo dat je nog doorheen gaat en dan ben je in het koude wetter. Dat is goed. Ja, ik vind dat het heel goed is inderdaad. Maar als je het net went binnen, dan is de overeenkomst is wel heel grut eigenlijk. Dan is het verschil te grut. Ja, ik zou het wel opbouwen dan. Als ik het adviseren maar ja. Hoe zei je erin, de Bloody Demon, die zei, ik jou die €4 als aan de oerkant daar is. Welke orenkant? Ja, deze kant? Ik denk wel, daar denk ik. Nou, dat vind ik wel heel weinig dan voor dat heel eind. Ik dacht, jere. Ja, mijn jong zit er al. Ja, maar ik wist, ik ben er net bang voor om het doorheen te zaakje. Dus, en wat ligt er misschien? Ja, nee, dat doe ik net. Nee, voor mezelf, voor mij, hè? Dat is voor mij. Voor daar? Ja, voor mij. Ja, dat ik het toch. Oh, dat maakt het wel dwan. Jawel? Jawel. Ja, dat ken je wel. Mag de microfoon bij het horen? Nou, was een stek, hè? Maar rennen, ik zeg gliedje, dat is nog iets anders, hè? Rennen of een gliedje. Kroepen? Kroepen, ik ken ik kroepen. Dat is straks een gliedje, inderdaad. Ken ik kroepen? Ja, dat ken ik wel. Ja, maar wat hij is wel net concreet op de orenkant, Westerhoek in de mast. Nee, dat zit je net de Bloody Demons. Het proberen eens naar de overkant te lopen. €4 zei er. Ja. Nou ja, ik zou een makkelijk stukje kiezen dan. Ja, inderdaad. Wat is de oerkant? Dat is een goede vraag dan. Daar kunnen we nog even over praten. Wat is de oerkant eigenlijk? Gewoon hier lezen op het team. Ja, rennen, hè? Het is wel rennen. Het is net kroepen dan. Rennen tot die is, zei er. Ja, rennen. Dus ik moet hier eigenlijk rennen hier. Ja. Maar ja, het is 100 kilo. 100 kilo wel. 100 kilo. Nou, ik ga een broek mee. Een skinnerbroek. Daar houdt we mee op. Straks moet er heen, ja? De zak is toch heen, denk ik, hè? Ik, hè? Nee, nog net, maar... Ja, ik wil het. Ja. Oh! Ik doe er al terug in. Ja, maar dat is broeiers. Ja, dat je staat op het broeiers. Pak dat. Pak dat. Nee, hij die stimuleert. Kom op. En nou, ja, dan mag ik zelf denken. Oh, man. Ben Matten had het net stik maken? Ben Matten had net stik maken? Dat snap ik net helemaal. Ben Matten. Hier, erheen, hier. Hier is net het broeiers, hè? Oh nee, dat is heel stevig hier. Zo. Oh godverdomme, ik ga hier al haast aan de zijkant al haast. Oh ja, is heel stevig inderdaad, zo. Oh. Jongen. Crazy Hanky. I'm not Crazy Hanky. Ik was er nog niet terug. Zullen we nog foto's maken? Nou, goeiedag meneer, je maakt nog even een paar foto's? Ja, probeer ik al, ja. Ik ben net zo vol gedaan meer, hè? Nee, ik ben net zo vol meer. Het is eigenlijk wat middag te leid weer. Wat gebeurt er? Oh, jeetje, hoeveel foto's maak je nog niet gewoon net? Nou, wat ik heb jou. Ongelooflijk zeg. Ja, dat gaat nog heel genau. Die man die zit met de stak daar in het water. Hoe diep is dat, jongens? Is het diep? Is het diep?
Angsthaas, je wint de oorlog net maar. Nee, ik ga nooit zeggen dat je maar weer de oorlog winnen, zo'n. Daar ga je militairen voor, hè? Geen vloggers, zo algemeen. Die winnen ook algemeen de oorlog net voor jou, denk ik. Die moest ik gewoon in de kwade broek jaren. Ongelooflijk. Ik weet wel wat broeien is hierin, maar het broeien is. Het broeien is hier. Het broeit hier als een gek hier in het broeien is. Zo hier. Oh, godverdomme is. Zo. Het broeien is, dat is wel aardig gekleed, denk ik. Dat is wel aardig verbroeid. Zo hier, dat is flink doorheen gang jij er al. Door het stukje, mooi stukje broeien is hier. Oh, de eerste superchat in een livestream van de Bloody Demon. Dat gaan we vieren. De vraag is Linda hoe we dat vieren beginnen. Zeg dat jonkie, dat wil ik toch beginnen. Maar... We zien dat het wel bij het broeien is. Je winnen de oorlog net mee, maar ik weet niet precies welke oorlog we op dit moment aan het vieren zijn dan. Maar... Vieren? Ja, welke oorlog vieren we? Je voert toch vaak een oorlog? Je kan heel eind komen, maar... Oh, zie ik een amperen. Nou, die is opvallen. Ja, goed tegen Bielko blowen, dat is handig. Dit is wakschaatsen, maar dan op een andere manier of zo. Ik weet niet wat dit voor soort rederin is. Een heel kwart rondjes dit. Ja. Vaak ben je de bank, zegt Max. De Vries. Hoor Max. Oh jee. Ah, die benen ligt daar wat, jongen. Dat kan makkelijk, hè? Horst nog een beetje vol, hè? Kan net, want dan zie je me al tas. Kun je daar zetten, hè, Horst? Zet ze medalje, ja. Wat zei ze, joh? De Frieske vlogger, ja, ja. Heiko Bauma? Nee. Oh, dat zit op als heikobauma.nl. Nee. Zit dat erop? Oh, nou ja, dat is wat reclame. Maar net voor jezelf? Nee. Je bent net Heiko Bauma? Nee, gelukkig net. Oh, gelukkig net. Oh ja, ik ken Heiko Bauma net, maar... Wat zei je, joh? Dat is oorhandel, die doet in Redens. Oh, Redens, ja? Oh, je maakt je dan een beetje sluikreclame weer, voor de mensen die hier komen weer. We gaan even naar de molentas uit de Nederlandse shorts. Die wil graag naar de molen gaan. Hoeveel tijd is het nou? Wat is nou je halve terrein? Hoe laat moest je ook wij, Bram? Ja, weet ik net. Nee, ik weet ik niet. Ja, zoiets. Zoiets, hè? Ja, joh. Nee, ik kan net stingen. Doe maar net op broeien is. Had ik begrijpen. Zeg, zo mooi. Week dan maar 30 kilo. Huh? Niet gewoon kent. Ja. Misschien mag ik wel even een hongerstaking, dan kan ik 30 kilo komen. Afvallen. Afvallen, dat valt voor volgend jaar, hè? 64 kilo, dan kan ik nog rijden op het laatste moment. Ja. Oh. Ja, dat heb ik nooit. Ik ga nooit van zo'n soort reden zo'n reden west op van die ijshockey races. Nee, ik weet niet, dat ga ik niet. Oh. Oh, wat doen wij op van die Noordenreden. We wisten het beter. Ze hebben netjes een helm op, je echt op beul en dan ga ik nog eens een keer de Hollanders even. Ja. We worden hier net weer. Huh? We worden hier net weer. We worden hier net weer, dan ga ik nog een keer. Die vrouw die zwemt zelfs in die ijswater en de band die had kwart broek. Wat is dit voor warmbloedig ras dit, jongen? Of koudbloedig, wat ben je dan eigenlijk? Koudbloedig? Koudbloedig? Ik weet het eigenlijk niet zo goed. Oh, dat ren ik niet. Oh, dat jonkie heeft er andere heen. Ja. Dit is de renner, de ijsrenner. Ik ga niet zwemmen hoor, te koud. Nee, het is wel koud. Maar ja, de meesten die willen wel zwemmen, maar dit waar. Zo, daar gaat hij. Ja. Nou, tik er op het piaaltje. Wat zei je dan? Shirt niet op de hol en dan vlieg je de nou ja, op verkeerde hoogte druk bij jou. Tik het niet. Het is te koud om te zwemmen. Te koud. Ja, weer een kijk even die camera uit. Dan nemen we dat eind nog maar uit moet.
Oh. Je kent zeker net, Jelle. Dit is sleert. Nou, hoi. Ook wel dat ik net voorstellen. Ja. Inmiddels is het ijs alleen maar beschikbaar voor mensen onder de 50 kilo. Onder de 50 kilo kun je nog. Anders kom je namelijk raar op een koffiebiet broeiers. Oh, dat is hier echt het geval. Nou. Oké, nee, daar komen? Nou, nee. Ik denk het, nee, ik weet het niet. Wat zei je, Jo? Is het nou wolf net, man? Wat wispelturig. Ja, ik ben wispelturig, hè? Het is gewoon een keusmaatje. Het is een ja of nee. Dat hakt toen met het Isaac die. En oké, je bleef, dat is een optie of er terug in gaan. Dus het is net Jo, ben ik gewoon terug in gegaan? Ik ben gewoon terug dat wij erin gegaan. En bij de helling omheen. Wat wie in de oren opties? Daar stem je weer in de auto gaan zitten en daar te wacht zien. Dus ja, het leven is net zo moeilijk. Een gewoon makkelijke keusmaatje. Just do it. Oké, joh. Wat zei het? Hoe langer ik wacht, hoe zwakker het is. Dan mag ik hier nog heen, heren. Ja. Ik hou die telefoon wel bij. Maar doe het eerst door. Dat is oké, want jij bent wend. Ja, maar dan has het oorsjoen. Dat is net leuk. Ja, dan mag wat in die grootste vrees dat die telefoon weer wordt? Of dat ze weer het zakken krijgt? Nee, dat ik weer ben. Ja, en? Ja, ik ben hier op motor, ja. Dat is een beetje koud op motor. Ja, dat is weer. Zo, je bent het op motor tegen, toch? Nee, maar die staat in het hak. Dus, is het in het hak? Ja, is... Die er wel. Hè? Nou ja, Tjaka. Dit is de dochter van Emiel Ratelband. Ja, het kan wel. Ja, hij kent wel. Ja, hij is net zo zuur. Nee. Hij doet even voor hoe het maakt. Oh ja. Ja, dat is beter. Daar zit een gaatje, daar zoek ik net geen waan. Nee, hè? Nee, dat je net. Dat zit twee gaatjes. Dat zoek net. Ik denk sowieso net, maar... Dat denk ik sowieso net, oké. Nee, ik denk maar dat ik het toch. Ja, maar daar zit gaatjes, hè? Als ze showen. Ja, er zit een gaatje daar, denk erom. Zit waar, daar. Nou, daar voor je voeten daar. Ja, daar zit het. Daar zit nog... Ja, daar bubbelt het. Bubbelt het? Waar bubbel is. Bubbel is, broei is. Het bubbelt. Nee. Nou meisken. Hartstikke mooi dat je een had. Dit is een prachtige... Ja, laatste raidriddertje van de... Oh jee jongen, nou ja. Ah, ja, wat slimste gebeuren kan, hè? Wie het willen. Nou, oh jeetje, nou. Oh, nou, helemaal weer het. Dat weer het broeien is, hè? Dat zei die man nog zo. Net weer het broeien is. Oh jee. Ja, dat hij me ook op kan, hè? Ja, ik er ook zo best in. Ja. Nou, meisken, dat weet dan. Had er iemand erheen gegaan, jongen, dan kunnen we ook in huis. Tiger, dank voor het zien. Moest een leuke video er dan toen omheen geven. Een hartje achter of een toe omheen. En dan zullen we even verder, want ik denk dat het nog wel zo'n beetje klaar is. Hè? Ja, er is niet toch in de zakken. De mensen gewoon gewoon. Nou, dan is het wel klaar. Dat ken we ook wel voort. Nou, toch nog hier in de kraakt. Ja, inderdaad, ja. Ik hier er toch in, hè? Nou, zullen we eens zien. Het is ook 4 graden of zo, wat denk ik, hè? Ja, Jongen. Ja, het is nou wel... Het ijs broeit ze nou onder de Redenswij. Ja. Jongen. Zo, dit is een mooi, zit er ook in. Wat een wc daar, wat dat is voor... Maar dan gaan we een jaar zo misschien wel. Oh jee. Ik wil graag de laatste reden zien.
Ik denk dat dit de laatste reden wel eens een beetje binnen, hè? Nou, dan bereiden we een einde meisken. Hartstikke leuk om te zien. Tot de volgende keer. Tigertank voor Tjen. Oh, dan ga ik een microfoon bij me halen. Dat is net een microfoon. Meestal weer de laatste rederrieders hier op de Riepsterkse polder. Volgende keer zien we zoals bij de laatste rederrieders. Ik weet niet dat we dit seizoen nog de laatste rederrieders krijgen. Maar Roosleef volgend jaar weer een aflevering 12 misschien wel van de laatste rederrieders. En dan, ja. Goed zien, mensen. Tot de volgende livestream. Doei.